geloof ik op snel, die kan iets naar 12 zitten fretten. Of 12 worden dat. Hij zei toen moesten we bergje op berg jou. Hij zei dat boem met mijn 60. Dat is kennen. Oh, ik hoor je man trouwens. Ja, goedemorgen. Ja. Gaan we trooien, hè? Ja, daar ben je ook bang voor. Ja, Radio Friesland. Ja. Soms komen we in heer. Ja, heer. Nu goeie, wat ben je jongen hoor. Samen met Joke. Joke daar weg wel. Die auto koelgat zit nog in de Nee, die koert net aan. Die zei seks, skeen. soepele kring dan. Ah, laat ik maar 12 liter in. We willen het daar goed gedeeld ben. Ja. 100 pk op de knibbels. 20 pk maar? Ja, die ding gaan maar 20 aan de pk en niet 12 liters. Ja jongen, in de binnenhof niet. Mercedes. Mercedes had eigenlijk zo. Mercedes had eigenlijk snor. Maar daar had de cameraman ik lekker slaap vannacht. Ja, weet je jongen. Ja. Want je gewoon dat de klenskappen voor zitten, terwijl het net zo weer. Water erin. En ik leer met jou erbij donderen. Ja, ik denk, nou, zei ik, ja, maar ik zei, Nou, wat klaar. ik zei, nou, de langer ben ik goed verzekerd. En ik zei, ook nou, dat zeker maar, dat is het gewoon. Dus hij weet beter dan wie. Ik weet net of dat ik melk is voor de verzekering, maar Je krijgt heel veel mee, want hij doet het er niet geweest. En hij je wat lekker slipt dan. Ja, best Ja, bijna. Ja, best slecht. Een slaapmutsje en dan, ja, dat moet best. ja, die ging klaar. Veel luxe tent en dat doet Hier ben je nog een valse staat aan, dus we weer wel Nederland een goede nacht. Valse staat dan. De tent weer wat gezellig werd. Oh, zo'n valse staat. En we moesten zo lang in de file wachten, denk we nemen eerst maar een peer kolen Beenburg. Maar ja, dat peerde werd iets meer. die fles is niet Nou, dan leeg wil ik natuurlijk. wel Peer. Peer te vol. Die man je moe hij deed willen werken. Maar weet bij dat werken wel eens. Zo. Iets van organisatie, had je ook Ja, die zijn op goed stijl. Goedemorgen. Nou, Loop busje in de auto. Goedemorgen man.